Wat je weer zien? Ja, onderwegs hè? Ja, joh. Ja. Wat ik soms leuk vind, en in dit geval zeker, is... ken ik trouwens gewoon Limburgs praten? Ja, ik ben geen Limburgse, maar ik versta het wel. Oké. Ik ben van Limburg. En wat ik dan soms leuk vind om te vragen, is waarom denk jij dat wij ook opgezocht hebben? Dat je benieuwd ziet wat mensen nou in hemelsnaam allemaal doen in deze tijd. Ja, Dat doen we altijd, dus nu ook. Ja, dat sowieso. Dat sowieso. Zal ik het gewoon zeggen? Zeg het maar. Nou, ik had het nog niet gezien, maar of Mitch of Geluudsma Frank, Ja. die had namelijk het hertje gezien op... Of zijn belletjes. Ja. Ja, maar het is toch een heel liefie? Oh, hij stikt het ook nog eens uit. Ja, nou, hij had een afwijking in zijn mond waardoor er geen veurtang heeft. Och, Waardoor de Germ. tong eruit valt. Maar hij duidt het heel goed. Hij kreeg speciaal voer en zo. Vandaar het hartje. Wat enorm leuk. En dat hertje, dat is zich dan... Dat is erin geschoren, ja. Met het scheerapparaat. Ja, het is meer een hond dit. Maar Het is eigenlijk geen paard. Het is een Arabier. Een voorboedarme. De dierenarts zei dat het is een anti-Arabier, omdat hij zo lief is. Volgens mij... Vind je lekker? Kijk maar eens kijken. nou, Dat denk ik hier. Dat vind ik wel interessant. Hè? ja, en hij had net even de behoefte om even wat gras... Ja, maar dat kan het makkelijkste eten, dat langere gras. Dus daarom, nou had er ook geen bid in, dus dat mocht er voor mij dan eten. dus, Passelijk. dus en wie had er? Ardashir. Ardashir. Ja, En dat is ongetwijfeld Arabisch. dat is, hij is half Iranees en dat was de eerste Iranese keizer. Maar hij had al zo, wie de fokker had hem zo genoemd. Dus Ja, die mag mee, ja. Oh, maar volgens mij kent hij hem goed, of niet? ik heb hem al, hij is nu bijna 20 en ik heb hem sinds dat er 3 maanden oud is. Dus ja, Maar toen had hij al de naam. toen hij er al de naam Ardashir, ja. De keizerlijke naam. Weet ze ook wat de naam betekent? Meestal. Het was de eerste keizer van het eerste Perzische Rijk. Dus degene die, of het eerste Shah of weet ik wat dit is. Maar vandaar. Oké. Ja. En is 20, is dat bejaard? Dat is redelijk, verrampeerd? dat is opa. De witte, dat is 29. Dat is 29 jaar oud en normaal een paard van die leeftijd ziet er niet zo uit. Dan kunnen ze meestal ook nummer op rijden. Maar die duidt het uitzonderlijk goed. Oh, Dus ik verwen ze erg. zien ze allebei van dicht. Ja, ja. Oh, dus maar u zegt net oma. Opa. En zij is oma. Ja, maar u bent ook echt oma. Nee. Ja, hij vindt stilstaan niet leuk, dus vandaar dat hij mij naar achteren loopt. Oh, maar ja. Ja. Maar is dat... Ondanks zijn leeftijd is hij nog heel fit en wil hij lopen. En hoe heet hij? Dominator. Dominator. Ja. Dat is een Oostenrijker. Hij komt uit Oostenrijk, ja. Nou, toen hij wat jonger was hij ook wel nog iets pittiger, zeg maar. Dat is Maar echt een oh, dominator. is goed. Ja. Kom Dus- maar even verder als jullie het goed vinden. Nou, ja, Anders wordt dominator te onrustig. Hè? een paar minuutjes nog. Ben zo lief en... Wat was genoeg geweest? Nou ja, de kent ze het programma, dus dat Ik ken het programma en ik kijk nooit naar L1, sorry. Al besticht dat. Ja, dat ben ik. Ik kijk heel weinig televisie, dat ter verdediging. Ik woon niet landelijk, dus ik ben altijd boete. De woont ze in het reutje. Ja. Wat gebeurt er? En vat me aan. Ja, dus dan werd ze Mitch. Kom niet te dik bij Dominator, want hij is misschien hoogbejaard. Maar vet Maar heel feisty. fit. Ja, Nee, maar hij is Hey. super braaf hoor, hij doet echt niks. Ik ga ook denken, kan ik dat hallo. Het blieft. En wie is dat? Dat is Jolly. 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 Jolly mag altijd mee. Zoals de Jolly Jumper, hè? Het Jolly Jumper, ja. paard van Lucky Luke, hè? Ja. Ook ja. En Jolly is van u? Ja. Ja. Maar dat gaat ook niet altijd goed samen, hè? Huntjes en peert. Ik heb hem toen nog hungen en dat gaat prima. Het is een kwestie van gewoon doen en rustig blijven. Oké. Dan Hey. doet er niks. Komen de volgende slachtoffer. Hey. Nee, we hebben ook getackled en dan moeten we het reutje ook weer met rust laten. Goed zo. Hè, Ja. want
Dag. Hallo. Even rustig doen. Hoe komt ze in dat reutje terecht? Want ik vind dat reutje altijd een van de leukste... Ik ben een geboren getogen Remunse. Ja? Ik heb dus paard. En ik weet niet of het woord Melikerveld ook iets zegt. Meen ik wel. Bouwplan, Melikerveld, stikstof, toestanden. Oh ja. Daar woonde ik ooit eerst. En daar hebben ze me goed gekocht, al 20 jaar geleden of zo. En ja, in 2001 is dat begonnen. Dus daar ben ik, omdat dat er gebouwd zou worden, en dat ik ook de paarden en weilanden, hebben ze me daar uitgekocht. En toen kwam hier een hele mooie boerderij te koop. Die ik ken via een vriend van mij, dat 2 jaar woonde in mijn hoes met is. En zo is dat balletje gaan rollen. En toen ben ik hier gewoon in de reutje. Lekker landelijk en bij. En nog dichter bij de bossen. Dus, Ja, het kleine landelijke paradijsje. Juist. Ideaal. Ik ga nooit meer weg. Tussen 6 planken. Waar woont u? In Herkenbos. Oh, maar dat is toch ook niet verkeerd? Nee, zeker niet. Ja, Ja, hij wil nou echt niet meer stilstaan, dus we gaan maar. Waar kent je elkaar? Waar kennen jullie elkaar van? Ja. Maar het zijn haar paarden, Ja. toch? Ja. En hoe komt u dan... Hij is tegen een advertentie gezet? nee, gewoon, ja, hoe is dat Via de rijvereniging volgens mij, dat we elkaar kennen. Ja. Dus ja. Nu gaan we verder, want anders vindt hij het echt niet meer leuk. Oh. Als jullie het niet erg vinden, gaat hij daar omhoog. Ja, nou anders rijdt u vast door. Dat vindt hij ook niet leuk. Tot ziens. Ja, nou dames. Johnny. En Jolly vertrekt geen spier. Hoi Jolly. De ronde dames. Nou zien we het gesprek van de dag. En dat in het reutje waar we volgens mij op het drukke traject stonden van het rundje met het huntje. Kijk. Ja, de hond mag ze nog... nou is het natuurlijk nog geen avondklok. Goedemorgen. Hoi. Is dit het drukste rundje met het huntje van het reutje? Het dagelijkse rundje. Het dagelijkse rundje. Ja. Hoeft hij maar 1 keer per dag goed dan? Nee. Weet uit die andere rundjes dan? Er loopt ook wel eens het korte rundje door het rundje. En dit is het lange rundje. Ja. Ja. Maar volgens mij lep het halve deur op hier met een hond, of niet? Ja, maar dan hebben ze het zo gehad, ja. Dat is ook wel weer zo. En wie is dit? Dat is Bo. Bo. Ik vond ervan uit dat Bo een dametje is. Ja. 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 Kijk, want anders... Of wat betekent dat geluid? Een beetje aanstellerig. Maar ja, Mitch wordt... Een beetje dame zegt tegen ze. Oh, zo. Mogen je niet zeggen, hè, op de televisie. Hij is op dit moment een beetje damezechtig. Altijd, Altijd. van de geboorte af. Oké, ja, nee, oké, dat snap ik. Nee, maar het zou je kunnen zien dat... Nee. Kijk, want anders moest ze oppassen. Hè. Ja, Dan dat ging goed. kan ze, Maar dan loop ik naar achter dan. kan ze de box dadelijk in het wasmachine doen. Nee, heerlijk gegeten maar. Oh, je hebt ook gegeten of mooi. Nou, in één opname een beetje aangevallen weer door een peert en... Nou, Hè? Jo. Nou, dan doe je even snuffelen. Maar ziet je die hard hier van de dorp geboren en getogen? Nee. Ook niet? Ik ben van Bragbeek. Van geboorte. Brachterbeek, maar het is Op Bragbeek. Brachterbeek. Ja. Kunt ze een beetje vergelijken qua formaat met het reutje? Nee, het ruit is kleiner. Toch. Ja. En wat was de reden dat je van Brachterbeek nog... Nou, ik weet niet. We hebben 17 jaar een bedrijf gehad in Linnen. Wiels, een motorbedrijf. Ja, en nu in het pensioen dacht ik, ja, we gaan een rustig plekje zoeken. En dat hebben we hier gevonden. En Brachterbeek is dan niet rustig genoeg? Jawel, maar ja, er bestaat één plek gevonden, hè, vind ik. Sommige mensen wel, maar jij dus niet. Ja, nee, maar
heb toch altijd wel gevoelens verbracht op weg, maar het is niet echt op per se moet wonen. En hoe lang ziet je nou heen? 5 jaar, 4 jaar. 5 jaar. Ja, nu februari, ja, 4 jaar geleden, ja. En dan echt midden in de dorp of boetenaaf? Ja, je hebt ook van de Veldstraat en de bungalow heb ik ook daarachter, ja. Kom je ook wel eens in dat enorm leuke café heen? Ja, dat zijn de buren van ons, hè. Nou, daar hebben we ook ooit al eens een opname gemaakt. Ja, ik weet niet of ik hem gezien heb. Ja, bij Maritia zeker. Nou, dat wordt zo leuk met allemaal die mensen toen. Ja. Ja, dat kreeg ze echt. Want wat duidt het met het dorp dat nou het café dik is? Want dat is toch een ontmoetingsplek, denk ik. Ja, zeker, ja. Dat is, ja, dat valt weg nu, hè. Dat ligt nu helemaal stil, hè. Maar het zijn nog wel altijd dezelfde mensen die doorin zitten. Veel wel, ja. Nee, maar ik bedoel de oetbaters. Dat is van moeder op dochter. Dus het bestaat al meer dan 100 jaar, dat café, hè. Ja. Enorm leuk. Ja. Kregen wij ook misschien nog zover dat je met Bo en ons op de foto gaat? Kreeg je van ons de foto? Ja, die dames die zien er tussenuit gegaan met het peert. Kent je die toevallig? Dat is de Eurbuurvrouw. Nou, dan is de cirkel toch rond. En volgens mij een leuke overbuurvrouw, of niet? Ja. Die gewoon eigenlijk alleen maar leuke mensen. Nou, ik geloof ook dat ken ik persoonlijk niet beamen, maar ik vind het wel het Reutje is altijd een hele bijzondere plek, vind ik, in Limburg. Ja. Ik weet niet precies waarom, wat het nou precies is, maar... Ja. En druk, hè? Want het is hier sluipgoed, dus... Ja.